wat regiment. Het plein is genoemd de levensjagers voor onze plein. Symbolendag zijn wij weer 4 august. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechte bogen dienen voor koningin en vaderland. Het plein is genoemd de levensjagers voor onze plein. Symbolendag zijn wij weer 4 august. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechte bogen dienen voor koningin en vaderland.
overdag zijn wij weer vieren augustus. Wij bezingen door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechten mogen dienen voor koningin en vaderland.
wat regiment. Het werk is genoemd levensjaar, dus voor onze plek, symbolendag, zijn wij weer 4 augustus. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En onze rentenbogen dienen voor koningin en vaderland. Wat regiment, het werk is genoemd levensjaar, dus voor onze plek, symbolendag, zijn wij weer 4 augustus. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En onze rentenbogen dienen voor koningin en vaderland.
torendak zijn wij weer vieren august. Wij bezingen door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechten mogen dienen voor koningin en vaderland.
wat regiment. Het werk is genoemde levensjagers voor onze trein. Symbolendag zijn wij weer 4 august. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechten mogen dienen voor koningin en vaderland. Wat regiment, het werk is genoemde levensjagers voor onze trein. Symbolendag zijn wij weer 4 august. Wij marcheren door de straten van ons mooie Limburgse land. En ze rechten mogen dienen voor koningin en vaderland.
Florida.